Schijnbaar red je 90 minuten op de zuinigste stand, 50 minuten op de eco-stand. Nou, dit is voldoende voor de gemiddelde werkplek, maar ook je gang of woonkamer als je echt lekker in de flow bent. 13 minuten bij gemiddeld gebruik en je houdt 9 minuten stofzuigen over in de max-modus van de stofzuiger. Heb je dit in de ochtend al gedaan en wil je dit in de middag nog een keertje doen, dan kan dat, want het opladen van de stofzuiger duurt 4 uur. De stofcontainer heeft een inhoud van 0,4 liter. Je hebt een autofunctie voor de optimale ratio van zuigkracht en batterijverbruik. Je hebt de brush roll clean functie om haren makkelijk uit de borstel te verwijderen en LED-verlichting voor beter zicht op het oppervlak. Nou, er is een all-in-one leeg- en laadstation waar je ook nog eens heel handig je accessoires in kan opwerken. Persoonlijk denk ik dat dit automatisch legen ook de levensduur van de stofzuiger ten goede komt. Er zijn ruime accessoires en speciale borstels voor mensen met huisdieren. De stofzuiger zou ongeveer 80 decibel aan geluid moeten produceren